Sing it, Sam. You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. Goedendag en van harte welkom bij de inleiding van de voorstelling Casablanca van Scapino Ballet Rotterdam. Mijn naam is Jannik Wagenaar. Ik ben dansdocent, dansliefhebber en oud-danser van Scapino. In deze podcast nemen we u in ongeveer 10 minuten mee naar het verhaal achter de voorstelling. Misschien heeft u de voorstelling al gezien en luistert u achteraf naar deze podcast. Of wellicht staat het bezoek aan Casablanca in het theater nog gepland. We hopen u met deze podcast in ieder geval van meer achtergrondinformatie over de voorstelling te kunnen voorzien. Casablanca is gemaakt door choreograaf en artistiek directeur Ed Wubbe. Sinds 1992 heeft hij de artistieke leiding over het gezelschap en heeft hij een uitgebreid en zeer gevarieerd repertoire opgebouwd. In zijn werk zien we een combinatie van de klassieke ballettechniek en de vrijheden van de hedendaagse moderne dans. Een van de specialiteiten van Wubbe is het maken van avondvullende dansstukken. Theatrale choreografieën, vaak thematisch, gevoelig en expressief, waarin hij veel afwisselt tussen groepsdansen en duetten. Casablanca is ook een avondvullende voorstelling en duurt 75 minuten. Er is geen pauze. Ed Wubbe heeft zich voor de voorstelling Casablanca laten inspireren door de gelijknamige film uit 1942. De titel verwijst naar de plaats Casablanca in Marokko. Tijdens de Tweede Wereldoorlog was Casablanca een overgangsplek. Een tijdelijk tussenstation waar Europeanen het continent probeerden te ontvluchten om in de VS te komen. Wellicht heeft u de film gezien. Dit is echter geen must voordat u de voorstelling gaat zien. Wubbe heeft zich namelijk laten inspireren door diverse elementen uit de film. Het is geen één-op-één vertaling in dans. Toch nemen we u graag mee in het verhaal van de film, zodat u de thema's en de symboliek uit de film kunt terugzien in de dans. Casablanca is een Hollywoodfilm en inmiddels een echte klassieker. Wat Casablanca tot de ultieme filmklassieker maakt, is de chemie tussen de twee hoofdpersonen. De Amerikaanse Rick Blaine, gespeeld door Humphrey Bogart, en de rol van Ilsa Lund, gespeeld door Ingrid Bergman. Gevlucht uit Parijs met Sam, de pianist. Rick had in Parijs een affaire met Ilsa, Ingrid Bergman. Sam is daar getuige van geweest. In Casablanca, in Rick's, het café, komen gasten. Europeanen die gevlucht zijn voor de nazi's en wachten op een mogelijkheid voor een doorreis naar de Verenigde Staten. Om de tijd te doden ontmoeten zij elkaar in het café. Op een dag komt Ilsa aan in het café. Zij is op doorreis naar de Verenigde Staten met haar echtgenoot Victor Laszlo, een verzetsheld. Beiden zijn op de vlucht. Ilsa heeft echter geen idee dat ze in het café haar oude liefde Rick weer tegenkomt en de spanning tussen de drie loopt op. Hoe komt Ed Wubbe, een choreograaf in de 21ste eeuw, op het idee om deze filmklassieker te gebruiken ter inspiratie voor een avondvullende dansvoorstelling? Dat kwam onder andere door de lockdown, waardoor er tijd ontstond om hierover na te denken. En Wubbe is een groot fan van de film Casablanca. Wubbe dacht vooral na over de universele gedachtes en de thema's uit de film die de revue passeerden, zoals liefde, romantiek, vluchten, uitzichtloosheid, verdrukking, saamhorigheid en het contrast tussen goed en kwaad. Deze thema's komen allemaal in de film voor. Na meerdere malen de film te hebben bekeken en te bestuderen, kwamen de ideeën voor een nieuwe creatie tot stand. Niet met de bedoeling om de film één op één over te nemen, maar juist om die universele onderwerpen te vertalen naar dans. Een belangrijk thema uit de film gaat over mensen die op de vlucht zijn,
die wachten en een goed heenkomen zoeken. Na 80 jaar kan je wel zeggen dat de film nog steeds actueel is. En zo ontstond het concrete plan. In de studio's in Rotterdam werd Rick's Café nagebouwd. Dat was de ruimte waar de mensen, de dansers, konden verblijven. De kleuren en de vormen van het decor doen denken aan Noord-Afrika. Het zand en de zon. Er is een rond plateau gebouwd dat midden op het toneel staat. Dit staat voor de steeds terugkerende conflicten en thema's in de choreografie. Voor de eindeloosheid en het ronddraaien van de wereld waar we soms als een malle molen in worden meegenomen. In de voorstelling kunt u enkele karakterrollen ontdekken. Samen met de groep vormen zij de mensen die in Casablanca tot elkaar veroordeeld zijn. De hoofdpersonen zijn niet één op één overgenomen, maar Wubbe heeft enkele dansers wel karakters toebedeeld. Zo kunt u Bonidoet zien die steeds twee rollen combineert en een mix is tussen majoor Strasser en kapitein Renault, het kwade en de twijfelaar in één persoon verenigd. Zo vormt zij het donkere element in de voorstelling. De rol van Ilsa, Ingrid Bergman, zien we terug in drie danseressen, namelijk Daphne, Dalma en Ellen. De rol van Rick wordt gedanst door twee dansers en zo zijn er enkele karakterrollen die ondersteund worden door de groep. Soms verlaat Wubbe de verhaallijn en wil hij duidelijk maken dat de dansers, de groep die uitzichtloos zit te wachten, zich in Marokko bevindt. De dansers stappen als het ware het café uit, het land in. Hiervoor maakt hij gebruik van Marokkaanse berbermuziek. Deze muziek staat voor de vreemde cultuur, waar ze als Europeanen in beland zijn. Ze dansen op deze muziek, maar niet te uitbundig. Daarin kunt u de ingetogenheid van de Europeaan tegenover de uitbundige traditionele danser uit Marokko herkennen. Wubbe vindt het belangrijk om dit element in de voorstelling uit te vergroten. Het gevoel dat je in een vreemd land bent waar je onvrijwillig in terecht bent gekomen. Daarom zult u ook veel groepstukken zien waar de dansers dicht op elkaar dansen en met elkaar verbonden zijn. Want mensen zoeken elkaar op in een vreemde omgeving. En in Casablanca zijn ze tot elkaar veroordeeld. Naast de berbermuziek kunt u ook muziek en teksten uit de film horen. De muziek uit de film is gecomponeerd door Max Steiner. De teksten uit de film die u zult horen zijn bewerkte dialogen. In sommige gevallen bewerkt tot een monoloog en gemixt met de muziek. De dansers dansen op de teksten. Hiermee wordt de thema's achter de dialoog verbeeld, zoals liefde, conflict, twijfel, het goed en het kwaad. De kostuums zijn ontworpen door Pamela Homoot. Het ontwerp refereert aan de jaren 40. Er is weinig onderscheid tussen een mannen- en een vrouwenkostuum. Tevens kunt u in de kostuums een militaristisch en een koloniaal thema, wat gedragen werd in de tropen, ontdekken. We kunnen concluderen dat Wubbe zijn eigen verhaal heeft gemaakt. Een beeldende en dansante ode aan de film, waarin thema's van toen, waaronder de vluchtelingenproblematiek, vandaag de dag nog steeds een rol spelen. We wensen u een hele fijne voorstelling. And when two lovers woo, they still say I love you.